knoeiwerk van de FOD Financiën slaat een gat in de Limburgse begrotingen van steden en gemeenten. Die hebben allemaal te horen gekregen dat ze een pak minder geld krijgen uit de inkomsten van de belastingen. Voor Hasselt gaat het om 2,2 miljoen euro, voor Genk om 1,8 miljoen. Geld dat er ooit wel komt, maar nu niet is, terwijl de begrotingen op het einde van het jaar moeten kloppen. En dat zorgt voor ergernis. Ik zit al 20 jaar in de gemeenteraad en ik stel vast dat er ieder jaar schommelingen zijn in die personenbelasting en in die inkomsten. Dus nieuw is het niet, vervelend is het wel. Broddelwerk van Financiën, terwijl de overheid het goede voorbeeld hoort te geven. Even was er paniek in alle Limburgse gemeentehuizen. Ook in Genk, waar ze van FOD Financiën te horen kregen dat de inkomsten uit belastingen 1,8 miljoen euro lager liggen dan geraamd. Wel, dat is even slikken. Hoe los je dat op? Uiteindelijk voor Genk merken we dat het een vertraging is op de inkomsten. Eigenlijk is het simpel. Als u uw belastingsbrief indient voor juli, dan weet u dat sommige mensen hun aanslag krijgen dat jaar. Anderen krijgen dat pas het jaar daarna, voor 30 juni. En eigenlijk is dat hetzelfde wat met de gemeentes gebeurt. Het geld komt dus met vertraging. Alleen is de vraag wanneer. Het lijstje oogt indrukwekkend. Hasselt 2,2 miljoen euro minder. Genk min 1,8 miljoen. Beringen min 1 miljoen. Sint-Truiden min 978.000. Heusden-Zolder en Maasijk min 900.000. Houthalen-Helchteren en Maasmechelen min 800.000 euro. Zonhoven min 719.000 en Lanaken 500.000 euro minder. Ik heb kennis van gemeentes die tot 30% minder inkomsten in één keer moeten inboeken. Ja, dan wordt het natuurlijk heel moeilijk om die budgetten jaar in jaar uit correct te houden. Die overheid moet toch zelf het goede voorbeeld geven? Dat kan natuurlijk niet op deze manier. Wij worden verwacht een meerjarenplan neer te leggen van 6 jaar, waarin we aantonen wat onze inkomsten en uitgaven zijn. Dat moet tot op de komma kloppen. En als je natuurlijk merkt dat een federale overheid op 6 maanden tijd 1,8 miljoen euro verschil aan ons meedeelt voor een begrotingsjaar, ja, dat zorgt er natuurlijk voor dat het niet meer kan kloppen. De gemeenten voelen zich het slachtoffer van de grillen van een federale overheid die hen verplicht om creatief om te springen met de regels, zeg maar te knoeien, om de rekening te doen kloppen. We zullen dat oplossen, want zo zijn we als lokale besturen. We zorgen dat we oplossingen vinden en dat we onze stad draaiende kunnen houden. Maar het is niet altijd even makkelijk met dergelijke uitspattingen van een federale overheid.